Hij had zich gedroegen zoals ik het. Nou. En daar ging het om. Ja toch? Ja. Hij komt er wel. Hij komt er wel, daar ben ik heilig van overtuigd. Kijk, ik heb altijd wel vertrouwen. En toen een pensioen, dat moet goed komen kennen. Maar ja, hoe goed dat er wordt, dat weet je nooit. Maar hij kan uitdraven en hij wint koers en ik.